De gemeente Noord-Friesland had al jaren het plan om sportclubs vanuit het Hardraverspark naar het Tolhuispark te verhuizen. Op deze manier wordt het Hardraverspark een recreatief park en het Tolhuispark een sportpark. VV Dokkum is het je net mee eens. Nou, dat heeft een aantal redenen. We hebben vanaf het begin op het standpunt staan dat wij als vereniging in het Hardraverspark willen blijven. Niet alleen omdat wij geen toekomst zien in het Tolhuispark, maar ook omdat er in al die jaren nooit concrete plannen over herindeling van het Hardraverspark binnen geweest. Daarnaast binnen er ook wel wat dingen veranderd in het bijna 100-jarig bestaan die wij hebben. In het verleden waren vooral de katholieken, de Bonifatiusschool en de Nienke van Ichtem en de Burgerschool. Ja, daar kwamen onze leden vandaan. Tegenwoordig denken ouders ook heel anders. Dus onze leden komen nu voor het hele grootste deel 90% uit het voetbal. En dat is toch de grootste wiek van Dokkum. De zaak heeft natuurlijk al een hele historie. Eigenlijk al van 2016 zouden er al hele mooie plannen klaar liggen dat ze de schep in de grond zouden zetten. Al met al jarenlang al je plannen. Ik denk van alles wat het plan in de tijd in de rim van tijd al wel kosten had, een ambtenarij, projectontwikkelaars, noem maar op. Dan heeft er sowieso al een kunstgrasveld voor de training van VV Dokkum gerealiseerd worden kunnen, denk ik. Sinds 2017 is er een motie aangenomen dat er geen gedwongen verhuizing is. Nou, dat zegt eigenlijk ook dat je aan de gang moet met plan voor het Hardraverspark. Nou, we zijn nu 2020. Er komen 4 scenario's, is ons bekend geworden. En daar zijn wij niet in betrokken in die scenario's. En dat is ook heel duidelijk door de gemeente half april op vragen van Johan Taalsma gemeld. Dat wij geen stakeholder in dit verhaal binnen, omdat men volledig voor recreatie gaat. Dus ja, morgen komt die presentatie en ik denk dat er geen doelpalen in teken staan. Wat gaat er mis? Er gaat heel veel mis. Ik denk dat een gemeente ook een dienende rol moet spelen en de belangen van iedereen moet behartigen. Ook van ondernemers, maar ook van burgers. En wij zijn sociaal-maatschappelijk gezien hebben wij een heel andere rol dan bedrijven. Maar sport hoort ook bij Dokkum. En het initiatief ligt eigenlijk steeds bij ons om contact te zoeken en om in gesprek te raken. In 2018 is de trimmer gesloten. Onze kantine die zit tegen de trimmer aan. Dan zul je verwachten, jongens, we gaan die kantine verplaatsen. We gaan met elkaar in gesprek hierover. Nee, dat is niet mogelijk. Maar, wat voor krachten zich er in het gemeentehuis voor bevinden, ik heb geen idee, want wij worden niet betrokken in dit verhaal. Het is een prestigeproject. Er zijn bepaalde mensen die hebben toen de tijd wat betacht. Ja, en dat willen ze kosten wat kost, willen ze dat er terug in drukken. Maar ja, de tieren verhoor je. Sinds kwart hebben ze er ook een hockeyvereniging bij gekregen hier in Dokkum. Die moet eigenlijk een plakje hebben. Nou, de evenemententerrein, het er hier raadsbreed om naam. Dat zou daar ook komen, op het asielzoekerscentrum. Ja, alles invuld worden, maar ik weet niet dat dan dit er bij, maar dat zal nooit passen net. En ik denk dat je wel plan maken voor andere doeleinden zoals recreatie en geen sport, maar alles met 2 plannen klaar, dat het ene voet gaat, maar dat overal plak gaat. Nee, nou, dan heb je die mensen op tafel zetten. Ja, ik vind het treurig, heel treurig. Nou, gezien de ingezonden brieven is ook de Elaan en het Schapendijkje niet betrokken in het plan. Maar ook Bekwiek is natuurlijk niet betrokken in het plan en die is natuurlijk niet in die zin geen direct belanghebbende voor het Hardraverspark. Maar goed, de wethouder heeft wel sportconcentratie als beoogd doel. Ik zat vanochtend ook te denken, sportconcentratie. We hebben vorig jaar ook wel verkennende gesprekken gehad van, zou het nou mogelijk wezen? Nou, de praktijk blijkt gewoon dat het niet past. En dat is niet omdat de culturen botsen, omdat verenigingen niet met elkaar willen. Het past niet. Nou, ik zat vanochtend nog over één oplossing na te denken. En dat is gewoon dat we minder moeten gaan sporten. Dan hebben we minder leden bij alle verenigingen, hebben we minder velden nodig. Nou, dan kun je sportconcentratie mogelijk maken. Maar ik geloof ook niet dat de gemeente dat wil. Ja, ik vind het eigenlijk wel triest dat ik hier nu voor de camera moet staan. Ik ben niet de knapste fan van Dokkum, dus ja, er moet eens een keer wat gebeuren. En dan kunnen we weer vooruit denken. En ik wil ook graag met voetbal bezig gaan. En niet dit schaakspel waarin wij als voetbalvereniging eigenlijk niks te zoeken hebben tussen politieke partijen.